De spanning was te zien bij de collega's en familieleden van de wielrijders van de ambulancedienst die afgelopen week ruim 1100 kilometer gefietst hebben om geld op te halen voor de Hersenstichting. Vrijdagmiddag arriveren ze weer in Zwijndrecht bij de hoofdvestiging van de ambulancedienst aan de Bootjesteeg. Het was echt superleuk. Wat ik al zei in die vlog is een beetje een jongensboekverhaal. Met mooie momenten, maar ook zware momenten. En het is bizar om te zien hoe flexibel mensen kunnen zijn, ook als ze super verrot zijn. En wat ik het allermooiste vind is het bedrag wat we met elkaar ophalen. En daar ben ik wel trots op, dat we dat met elkaar geflikt hebben. Vanochtend, wij kwamen twee oude mensen tegen in ieder geval ergens in Drenthe. En die hadden het verhaal meegeluisterd toen wij een sigaretje zaten te roken 's avonds. Toen op de deur kwamen ze naar ons toe schuiven, hebben ze ons 20 euro gegeven. Later werd door dat oude vrouwtje nog een keer 20 euro gegeven. En vanochtend kreeg ik via Facebook, omdat ze de vlogjes hadden gevolgd, een bericht van ik heb een actie bedacht, je hoort zo wat het is. En rond de middag kregen we te horen dat we van die twee mensen 10 cent per gereden kilometer per persoon van de tocht kregen. Dus we hebben vandaag van die mensen toch nog een keer 185 euro opgehaald. Maar dat is wel hartverwarmend als je zulke reacties krijgt. Dat bijna 1000. Is het goed gegaan? Perfect. Gisteren hadden we even een dip momentje zelf. Omdat we niet konden fietsen voor de veiligheid vanwege het weer. Maar daarna hebben we toch nog kunnen fietsen. Perfect. Het totaalbedrag tot nu toe is bijna 4000 euro. 3921 euro. Maandag meer over deze monstertocht in ons programma Dit Weekend in Dordt. Vanaf 6 uur bij RTV Dordrecht.